denken dat je al hier mij geholpen hebben van mijn verleden. En al hier als ze zo best binnen van mij. En ik word dan maar weer op naar huis staan. We zijn behandeld. En behandeld. Nou, hier ben ik dan, Arnolda. Dit is mijn laatste jongensjaren en ik start thuis in Balzert. Het zal eerst wel even wennen worden, maar het komt vast goed. Ik vind het jammer dat we apart gaan, maar we hopen op een heel soort feestjes en van de PV-feestjes. En als ik goed 2 jaar weer rond ben, een heel hier, dan ben ik toch een heel hier in het zinst. Als ik goed berekenen heb. Dus dan hebben we weer een feestje. Dus nou, nog eens kom je maar eens op een koffie, of ik kom bij hem op koffie, of ik kom eens een keer bij hem op het werk. En nou, ik heb nog 24 seconden, wat is dat lang? Nou, doei! Mijn naam is Rai Boersma, ik ben wethouder van Woensdeel en ik ben hier uit naam van die gemeente, waar Master Piers me hier graag wijzen wil. Maar die is op vakantie, dat hij wil graag dat ik hier heen ga en dat vind ik ook zo mooi. Ik wens je hem een soort sterkte de komende tijd, want het vertrouwde plakken verletten en naar Balzert gaan, dat is toch best wel moeilijk. Ik hoop dat je met de Marco goed vinden kennen. De meesten van het eerste hoes uit Blauwhoes hebben jij er ik best. Ik heb gehoord dat die in Balzert hoe ze tevreden best hebben. Die ben ik in Balzert goed verzwaard, goed op hun passen en het hoe zo mooi weer waarom vond. Nou, ik hoop dat het met Jemmix is, dat je met je maar de tijd in het massum nog volle mooie waarom vinden als aan het nou van letten.